Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokoromo we wato wispo def mama sernang. Anyung susarna sepse e barodi. We karif ko archi de prespartori sobuso aristuri bani e we barodi. We barodi Noordgo gomit Zuid, Oostgo gomit West. Wispe def mama sernang. Kakayesi. Tegiai lukusani. En mis don janga bararut. Ja, Mr. Gambo, liksay taku de bagati fucha de prespar nyusu. Want tori def taki, ma fosum bijing. Of bar ala desmang odina trase de diaspora. Ala sar naman sa na trase en Mr. Gambo takiba imari sturang ay banyi. Want tide wat tak tori, want sang bepsa afesi. En wo lukunu sa no. Ano sa Mr. Gambo? Dat na verschil. Yes. Je verstand arti malukuma dus je begrijpt taki. Tijdens de verkiezingscampagne sani. Dat de san sabe leg uit disi dati dat no bung sono bung ala de sot san dati. Manowo meki shifade ti dena dei. En brarut? Ja, natuurlijk. Hoe moest ik dit maar zien? En Masra Santoki, alasana Santoki no to. Iya want alasan sabe de Santoki. Wis mas kita be beton asma na Santoki. Ja. Ja. Dus dat we met dit man arki Masra Santoki, zij leggen eerst dat we kon arki baga. Elke keer als we komen als de VHP, gaat u na. Moet een puin opruimen. Het is altijd een chaos voor ons achtergelaten. Of het geen chaos is in de zin van financiële crisis. Of misschien een rechtsstatelijke crisis. Of misschien een machtscrisis. Daar komen we constant. Ja. Samen met andere partijen. Of met jouw grote organisatie in de lead. Maar steeds hebben wij een crisis moeten oplossen. En dat hebben we steeds succesvol gedaan. Zo, dat doe je brarut. Arti man lokomang. Dus je ziet dat VHP na lekwan rots in de branding. Dat die. Vijfenatori. Ja. Masra Santoki tak ook toe. Die adoro crisis bende. Ja. En dat dape lekwan sernamang. Voor los a probleem op. Juist. Je begrijpt toch? En if you look alasan amadu. Dan maar los den probleem op je. Op dat moment. Ja, allemaal los den op. Want dan tek abara. 2020. Ja. Je verstand. Daarna COVID bede. Ja. Financiële crisis. Isabi anga ometra soort sani. Juist. Je verstand. En dan maar zorg taki. In een regeerperiode ving. Dan de sani. De inspanningen ving. De beloont. Ja. Bij bepaalde delen van het volk niet, omdat trasma bij leraar volk trasot sani. Dus dat die. Je verstand, maar amang a crisis beheers, Ja. isabi toch, a stabiliteit bereikt, isabi, en no one de no maar ontkenning. Je verstand, isabi, a inflatie drop, ala de sandati, isabi, a money grona centrale bank, isabi toch, want de abra, e jabara. Nanga ala desanda ta jabara. Maar vader ti dena dei. Dus daarom ik kan leg uit eten baga dat ook op Chimoro varen. Zo. Wij zeggen, laat al deze onderzoekingen zijn die gepleegd worden onder leiding van het Openbaar Ministerie. Laat daar op een gegeven moment beslist worden wat er aan de hand is en wat er gepleegd is. En als inderdaad strafbare feiten gepleegd zijn, dan is er een rechterlijke macht. Maar je gaat niet politiek aangestuurde teams sturen daar zo voor onderzoekingen. Dat is geen werkarm van het Openbaar Ministerie. Al die quickscans en dergelijke zijn geen werkarmen van het Openbaar Ministerie. Het zijn politiek aangestuurde instrumenten. Had je die dingen in mijn tijd, moest je durven. Er is een Openbaar Ministerie, dat is onafhankelijk. Met als werkarm de politie. En nu zijn er wat zaken in sommige gevallen richting het OM gestuurd. We horen ook zelf de kritiek vanuit de regering zelf. Ik heb meneer Sapoen gehoord. Die zei die minister van LVV moet nu een keer beleid gaan maken. Maar
Want u heeft ook keus als politieke partij om te zeggen, ja, de dingen zijn bij het OM, dat hebben we ook eerder gehoord, het is een politiek proces. Of zegt u als VAP, Nee. als de mensen verkeerd zijn, als meneer Sudin of wie dan ook, dan moet die hangen? Nee, we zeggen niet dat politiek proces. We zeggen, we leven in een rechtsstaat waar er verantwoordelijkheden gegeven zijn aan instituten die belast zijn met opsporing, onderzoek, vervolging en berechting. En dat is een onafhankelijk traject van het Openbaar Ministerie en de rechterlijke macht. Laat die instituten allemaal onderzoeken, laat die instituten oordelen en wat het moet plaatsvinden, veroordelen. Maar laat het niet zo zijn dat onderdelen van dat onafhankelijk traject dat afgelegd zal moeten worden, gepolitiseerd wordt. En dat is het gevaar. Wat je gaat krijgen, dat op ministeries politie zitten in units, niet op opdrachten van het Openbaar Ministerie uit te voeren, opdrachten van ministers uit te voeren. Is dat wat we willen met onze rechtsstaat? Is dat wat we willen met onafhankelijk onderzoek? Dus nogmaals, ons standpunt is, Openbaar Ministerie, rechterlijke macht. Laat zij onderzoeken en zij die strafrechtelijke normen overtreden hebben, die moeten ter verantwoording geroepen worden. En Ja. als partij zeggen wij zijn een partij van de rechtsstaat, we staan niet boven wet en recht. En niemand van de partij staat boven wet en recht. Zo, bra Rut. Dus jere jaso. Isabi in een programma mi betaki tak de minister jes rechercheur. Hoe betak ik? Ja. O dus na sanda tepsa. Dus de mij teki skoutu. Gogo pot dape. Zogenaamd amadin quick scan. Isabi toch. Maar Openbaar Ministerie no sam noti. Isabi. Aman basi no sam noti tak jere no na worko dat amai go do. Wakti no een privé job de mij paya man dat no. Volgens mij wel. Maar hier nou, hoe sabi dat we een Openbaar Ministerie de. Ja. En unu betaking in een programma. Ja. If we man doen een feit, Ja. sano mag. Dat man was straf. Dan gaan straf, maar mi no man straf man. Nee toch. Minister no man straf man. Zuma you. Ik tjade stukken gewoon naar Openbaar Ministerie. Dat Openbaar Ministerie go onderzoek vervolg. Alla de san dat die de man feni dat jere dis nou een strafbare feit. Dan wordt je kracht gepakt. Ja. Isabi toch. Ja. Lek van de man chisi teki ufi van de lene kracht. Apripo. Ja. Agua hei. A kontiari. Dus dat is Isabi toch. De taratja mufeng. ook toe. Die bedanging. Is minder ook toe. Dat is minder man. Na strafu. Ja. I vonnis. Ja. Nou, Openbaar Ministerie doen ze dat. Openbaar Ministerie. Ja. En op quick scan. Nee. Isabi Nee toch. toch. Maar isap samen denk van quick scan. A quick scan san disi omdat de man is normaal met beleid. Isabi toch. En de chef taki de varen tapa kompas van vorige regering. Ja. Dat na san sepsa dus dat de kanga alla soortu drai baster, fromu, tatatei, isabi fu foroma volk, zogenaamd na worko de worko. De isaba san di de mekar santoli aktu futburichi. Isabi toch, awa man de bekar soara. Ja. Maar lesi anobe worko, dat ashi smepsa de kapwan bigi bom meka bom fadon da, bon meki bari dat te smepsa, tak meka da worko, not is zomara kapa bom. Dus dat is. Je verstand? Maar hoe voor een programma die zit aquí, dat nog kan. Nee. Ik raad het ook, dat we doen een probleem, maar doen een feit. Ja. Dat heb ik op het ministerie. En dan man vindt dat een man doet werkelijk, een man is schuldig. Ja. Dat is straf, man. Ja. Sasan euro. Sasa ne Maar worko. jullie minister nog aan tageren om op het school doen naar ministerie, dat we onderzoek in die Asan euro zo. Nee toch. Efi ap ala santa De papia. charengo. De charengo die openbaar ministerie dat de mij doet de worko. Dus eigenlijk de minister. Nee, misap sana sani. Mi fira fartuk ba. Sane boya. Dus jere jaso. Dus de man die si abuan sani. Adam mek de mij vet taki PG goe. Ja. Dat de man op om een soort sani. Om een PG bijna 12 PG moest komen. Die sanga dati. Die verstaan. Alleen dati. De man kan abi PG. Die kan de corrupt. Of wan sani. Voor zorgen dat a vorige regering moest chatakroening. Na dat na sana no watersani. Yes, that. Isabi da in plaats de go make beleid voor go moro fara. Want sa de do
We kade tor dati. Sade doen nga volk disi. Is niet een makkie. Nee, tuurlijk Je verstaan. Tuurlijk niet. Maar ja, maar ze gaan go. Voor Arki, Sam Chan elegert ete. En dat ook op Chimoda para. Ja. En aan de andere kant, gaande naar de verkiezing toe, werd er ook een beetje openlijk campagne, ook door coalitiepartners tegen ons gevoerd, terwijl je in de regering zit. En nu merk je, ze hebben allemaal in de regering gezeten. Ze hebben allemaal verantwoordelijkheid gedragen. Maar nu is iedereen anominatjan. Toch, die hele lood wordt op jou gelegd en dat is niet correct. Je hebt daar samen gezeten, op basis van een regeerakkoord. Er is een beleid uitgevoerd waar je collectief die verantwoordelijkheid draagt. En je moet die verantwoordelijkheid dan ook accepteren. Maar ik zeg, als ze dat niet willen, maak ik me niet druk. Dat zegt wat over die partijen. Dat zegt wat over die leden. Ik zeg, ik neem verantwoordelijkheid. We hebben beleid uitgevoerd. We hebben een zware crisis aangepakt. We hebben meerdere crises kunnen aanpakken. We hebben stabiliteit teruggebracht in het land. We hebben die monetaire reserve weer omhoog laten gaan. We hebben de inflatie teruggebracht naar single digit onder de 10, van 60% naar onder de 10. We hebben gezorgd dat die koers gestabiliseerd is. We hebben gezorgd dat die importdekking van een paar weken, een paar dagen gegaan is naar 7 maanden. We hebben ook gezorgd dat het begrotingstekort teruggebracht is van 19% naar die 3%. We hebben een stabiele economie. We hebben vertrouwen internationaal hersteld. We hebben weer een stem. We hebben weer een land daar zo waarmee men rekening houdt. Natuurlijk is oil en gas een factor die in feite bijdraagt. Maar die oil en gas, die hebben ons niet geholpen om die crisis aan te pakken. Die is later gekomen. Die FID is gekomen op 1 oktober. Dus nogmaals, we hebben dat gedaan. Ondanks die moeilijke coalitie. Ondanks dat soms samenhang er niet was. Ondanks dat er tegenwerking was. Zowel in de coalitie als daarbuiten. We have delivered. We hebben elke regering kon ongestoord doorgaan op datgene wat we achtergelaten hebben. We hebben geen bankroete land achtergelaten. We hebben geen lege staatskas achtergelaten. We hebben geen situatie achtergelaten dat die ambtenaren geen salaris kon betalen. We hebben geen chaotische situatie achtergelaten op die verschillende ministeries. Voor de eerste keer in de politieke geschiedenis hebben we op een ordelijke wijze met de incoming regering, incoming president, afspraak gemaakt. Afstemmen, president incoming. Afstemmen, ministers en incoming. Ga zitten 2 dagen op ministeries. Dossiers doornoemen, zaken die nog pending zijn. Ook op het kabinet. Wat wil je nog meer? Ga door met die zaken die al voorbereid zijn. Ga door met die zaken die goed zijn. Maar dan overnemen en afgeven. Van het is slecht, het is niet goed, het is dit, het is dat. Maar toch achteraf doorgaan met beleid. Dat is geen correcte houding. Geen correcte politieke houding. Bradwood. Dat sang masarasan toki even terjas. Dat eigenlijk in kara regering is jokke brok. Ja. Takanga mee. Ja, tuurlijk. Omdat alvast van mij leg uit. Van allemaal betek abra. En samen toe eigenlijk. Tjakondre. Je begrijpt dat. If you look at importdekking wang. Ja. Dat me begin look. Importdekking. Sang amam organiseren. Abe de 3 wiki. 3 wiki abe de ja. 3 wiki. Apripomino koti mofo. Den begrijpt dat die masarasan toki etek abara. Me kutaka sans voor alle duidelijkheid. Isabi toch. Dan die arregere san toki Brunswijk moest tek abara. Dat de mamba bi vergader aan een weiland deze reden lano bouterse. Dat hier no ja bi via puno man paisanti man. Ja. Data wang. Dat nummer 2 isabator van schaakbord. Isabi toch. Amanda chistiari stara voor no voor lanti money. Tante Jenny dekking voor DNA. No be poten in staat van beschuldiging. Je verstand die DNA de juna de missiva kondere. In een sheng. Dan Amanda chistiari no. Dan begrijpt dat de apadati die koromosuto opdracht voor puro met miljoenen postpaarbank voor de land man no be kan chis de money. Takanga me. Ja. En daarom, Senan heeft dit ook. Ja. Zora volk, sang bipsa, want Senan volk vergeet snel toch? Ja. Je vergeet snel. Bepaalde tori jere baka.
Mi heb tak over a dekking. Ja. Want je tak het voor 3 weken. Ja. Dat bede. Ja. Santoki charing. A vorige regering charing gona sebi mong. Sebi mu importdekking. Importdekking. Ja. Je begrijpt ook. A koers best stabiel. Ja. Alla is aan het bede. Ja. Hier hebben we toch. En we moeten leggen afvallig ook te uit. Die vorige regering tek abra. Want meer van een minister van Financiën legt bepaalde zaken uit. Suma, afro dat. Ja, hij legt bepaalde zaken uit, toch? Nee, jere. Afro no ka yepi brada. Ja, no? Afro e la senserefi. Hij laat eens revi. E la senserefi. Hey, la Want senserefi. wali zei tak A, dan wali zei tak E. Ja. Isabi toch? Wat eerst abe leg uit taki, is de taki dat keren no. In een reserve, Ja. bij de 1,5 miljard, ja. Ja. Dat ineens money no de. En is money no de, ik raad toch? Ja. Dat je begrijpt dat de vorige regering betekent abra. Financieel. Ja. Financieel. Het was een chaos. Die de man begologen de pene papira de in vuile zakken de. Ja, blaka saka. Saka. Dat is een boek toch? Ien blaka saka papira bede. Ja toch? Alla de toch dat die. Harde schijf voor computer no de feni. Ja. Isabi toch? Kabinet bijna wa laptop zelf no bede. Next no weet de hoef je vernietig alle de tori. Ja. Want in we maar volgen hoef je toch? Ja. Dus dan maar vernietig alle de tori. Maar dat vader die de na de. Dus dat is toch? Ja toch? Dus in principe even lukusang aan missie betek abra, financieel. Ja. Eigenlijk na motori. Na buntori ja. Ja toch, motora betek abra. Alla de tori dat die. Daarom? Maar kan de leggen uit dat jere no im yepu no me ku blaka mamoro. Ja. Kan dat dati. Dus dat die. Isabi. Kan dat dati. U blaka mankba. Ane yepi. Want we varen tapa man kompas. Ja. Alek te fen tak wa mai furu. Maar je go nyane also. Dus alla de tori dat die. Isabi toch? Ja. Dus dat wat dat ide. En? Want sana sanim no koti mo. Dan a woroko sabe woroko in a vorige regering. Dat de toeman die gogo pichi de serefi. Tak dogo woroko tegen VAP. Want na dat na sani. Ja. I verstaan, want de man berikan tak hantere mo hari, watchis probleem, da kogo po u kan corromper. Want je jere de schandaal fu abo pe kadoro de duf porjalo ure kadoro. Je jere jogo jogo. No. Quick scanne go dape. Nee, toen next nog staat op Alasana Chan toch? Ja. Alasana Chan? Alasana chan quick scan nego. Nee, next. De minister ne sen quick scan go fugo sani. Ja. I verstaan, dus arki maluku manana sasa ba yokormo. Dus apartheid disi, aparse bedrog. Isabi toch. De man disi e hora volk finaal voor de gek. Met hij. Maar wat los matjes de serfik ba. Natuurlijk. Want des mij beetje schoemoni. Ja, maar bere sang adin beleg uit toch? Ja. O zo des masa adin beleg. Ja, ko sordes ma sama betaki. En nu geven ze maximaal 20% verhoging. Terwijl in 5 jaar tijd u minimaal 600% loonsverhoging zou moeten krijgen. 600%. Want de koers is 500% omhoog gegaan. En met al die extra belastingen moet je nog 100% erop zetten. En je kon aan, want chicken feed, lousy 20%. Heren, je hoort, een heer vakbeweging nanga, volk voor Suriname bezig nanga dat die een worst voorhouden om ons achteraan te laten rennen. We arki maluku ma omshak aksi mi tak suma e ora wars di suma no. Meteji? Ja? Metegi? Mi tak omshak. Im aksi masara ashwin adin. Wan mi okar konji yara omshak. Ala de sansa masara adin leg uit. Na kaistong afringina volk ai. Fuchis de zogenaamd. Maar die de kom. Dan mi taki. De pour RVI. Be orusma. Be bije geniet va gudu va konderen. De pour. De port is corrupting. Die beetjes want 1000 kolo. I pouring. I verstaan. Dan massa adin die betaki biotisi omena a 600%? Nee, maar Nee, maar hier is 600%. Dat moet je aan 8000. 8000 Ja. ibotisi Ja. like AOV. Isabi. Ja, Ja. man, je 1000 jaar. Metegi? Na 1000 Ja. jaar. Metegi? Ja. Dat irigeri
Itako me soort sani dat vandaag aan de dag in een meken waar. Ja. Isabi iora volk finaal voor de gek. Nou, worst God dat niet, forbid. toch? Nou, worst dat je hoort je desma. Ja. Isabi toch. Dat je ko teji mi. Alla de soort san disi walo. Sani verhaal. Isabi. Maar no maar mek beleid. Beleid. Sana, de mannen zou sana. De mij mek beleid met lange E. De mannen zou sana stress man sarga. Enige sana man sabi. Ala sana chan. Alasana chan. Alleen ko tum sino. Na chan. Na chan. Ja. Van alle fadon. Na chan. Na Santoki e worko sama nga Petrus. Ja. Ja. Terwijl je legt haar volk uit, dat hier nou. De man, voor de regering, ben je de man chicken feet. Chicken feet. Chicken feet. Maar zei je nou? Noti. Noti. Ipur bij. Ipur bij, next na dit. Ipuru. Ipur next. In plaats van je puro. Ja. Dus, a volk moest look den todisi. En die actie de man, dat hier dan niet meer met propaganda. Die wil leggen dit aan het uit. 600%. Maar berekening, inflatie 500%, dus die geven 100 bij, 600%. Ja. En die legt uit, a voor de regering, beginnen we met chicken feet 20%. Ja. De vakbondman. Dus, No, je don't je de onderwijzer. not je moet niks. Maar je legt uit, Uru, Nee, maar sana wat- safe sa wo soren. Wat- Soren toe. Ja, we kom. Want een journalist, een Ja. bekende journalist, Ja. en verdedigen haar regering. Ja, no? Ja, het is je of de leermissie. Ja. Taki jamai no efa no de no kango suka sandati. Ja, no? Ja. Ate, Ja, atak. if I know there. Ja, dus dat want ik regeren na bisende de jugu. Oh, maar vorige, dat we jugu wel. Atarawang. Ai. Abe hits desma op. Is dit maar op. Taku gori jerry. Dat 20 weinig. A 20 Ik weinig. 600. Tek 600. Oké. Bueno. Maar ja, we zorgen morgen, want bij Lucate, we moeten zorgen morgen. Ja. We tak over OE, openbare werken, we taki. Dan gaan we voor Kuldeep Singh. Ja. Dan gaan we Italië, we zorgen volk. Even sang aan minister die is tak no. Ja. Ja, zou IDB de financiering stopzetten als bij de prijs zou uitkomen? Het gaat niet om of Baitali het project zou uitsturen. Het is gefund aan Kuldeep Singh. Er is een herbeoordeling geweest waaruit blijkt dat Baitali toch niet voldoet. Dus in alle gevallen zou het voor Kuldeep Singh moeten gaan. Zij het niet dat Baitali nu een portgeding heeft ingediend. Voor ons onbegrijpelijk, want Onbegrijpelijk. niemand heeft er baat bij. IDB heeft ook al gezegd dat indien die gunning niet aan Kuldeep Singh zou worden gegeven, dat zij conform hun reglementen dan moeten stoppen. Dan gaan zij die financiering moeten intrekken van het project. En dan gaat niemand het krijgen. En ik vind het bijzonder jammer het standpunt van Baitali in deze. Want het houdt ons onnodig op. Het geeft de staat onnodige kosten. Mensen zitten onnodig lang in de ellende van de Hooghuisraad. Zo we artje malukuman. Dan omshores karmi da pot misdong. Ja, no? Ja. Oké. Omshores taki isha tori fu van ugo ruisterat. Mi wejen kom. Omshores tak da mis doin mi jari dat de birti konda usdondo weja tori da utaka tori. Ja. Dat de man tak die de takatori dat de verstaan taki. If a vorige regering beklaar a project voor Van Hogeruisstraat dat aan Borochi, Ja. dan had NDP een probleem. Oh ja? Ja. Want nou een beetje project, Ja. isabi toch? Maar de man vindt goed te goed taki nee dat de man Joko baitali tut sut baitala nga maka tak gogo protester gwa rechter chatori ga kurtu vertraag sani i verstaan toch dat dator konsofara dat PA staat moest teken hoger beroep want dat gewoon rechter taki yasan moest ga baitali dat PA staat moest teken hoger beroep masara misichi kababe neem wara o weet toch dat ano teken a hoger beroep atak de kalibasan is doorgestoken kaart dus je ziet duidelijk dat na tap de man bego maar apripomi wa charu in herinnering Ashref Baitali disi be meka pasif nikeri. Isabator dati? Is dat right?
Ja? Je sabe? Di baitali tak mine war komoro wan tune paimi. Isabi toch? Na masar vorige minister voor UEFA, masar dat ne baka Noor Mohamed. Na engo na schuldherschikking, gotaki, da baitali biji woroko baka. Maar de man die zei, ja me kunu nyang, en me kunu nyeji berati. Ja, maar En no na berati, wan no im shwari eji brak. Ja, ja. I eji braksel. Want IDB tak ek voet na chal. Kuldip Singh chisa woroko en Kuldip Singh o meken af. Maar IDB tak ook toe. Ja. If asa no gona Kuldip Singh, Ja. en hij financier moro. Ane financier moro da sumalasi. Na manga yu lasi ara. Tuurlijk, dus je Lucas ani Masaragambo. Dat ageert leki de man voor NDP toen de asan bij waka. Ja. De man bij takere mi ano sanamang want mi no mek van een straat meki. Nee, Mo boycottatori. We boycotting, we pouring, we disi. Ja. Na a seref systeem de mas ab wan takru soort manieri, wan takru soort mentaliteit. De man abi a seref san disi Ja. pe Hoefi van de leen moest zorgen tante Jenny Dina en de missie nou in a kondere. Ja. En zorgen dat man no de in staat van beschuldiging. Maar het is een kans voor lowe. Je verstaan. Voor buitenuit de Sani. Pa denkt dat ik wil winnen. A hof naken 10 jaar. Ja. Im shoroto. Dus no wis. If me go contact me ga Dubai. Nee. Dam shaman dape. Nee. Met teken en karakter kaser nang. Ja, dus dat hij. Maar mi arki, minister Jean leg uit ook toe. Wat zei hij? Dat jaren no. Wie zwaai draaien? Kuldip Singh gezien. Ja, Wie zwaai draaien? Wie is fighter en dus eigenlijk nou een draaibaster de man. Ja. Maar ze zijn cool diep zien. De man misbruiken joh. Ja. Ja. Dat de man doet, de man misbruiken. Ja, ja. Gebruik, misbruik. Ja. Isabi toch? Het is erg hoor. Alleen voor die per wan project, die moest chara konder ka fesi. Ja. Luku saip sa no tidena de agoron tapu de man de rea para pasi. Nanga wan pisi highway. Dem luku saip sa taka biji borotif paranam ne vol dumoro. Isabi toch? Para pasi spanga biji terug. Ja. Isabi toch? De van hoe straat bekba. Dat ben gemakkelijk toch, dat zijn belusu toch. Ja. Maar nu we go creëren wan sani. Dan een lobby volk. No. Nee. I lobby serefi. Ja. Maar dit afvallig moet sabi, omdat unu versana seipsa. We zorg bepaalde tori. Want tidema leg uit, leg bepaalde san uit. Leg dat, bo zeta san dat we doen dat die. Dus ja, vorige regering bezit bepaalde tori, maar de maas be nap e juku. De mij nak boroko. Juist De zo. mij nak boroko. De mij play boroko bana. Anom go. Ja. Maar je na serna ma. Alla de terakondere jongen. Pe wan regering doen Ja. boensani. A oppositie serve ondersteuning. Ja. Omdat hij content goede voor afvallen. Ja, dus Die dat. is stemma de tapu. Isabi toch? Aje sano alas ma be stemming sernang. Dus dat die. Maar ja, maar er gaan we tori, def tak. Wat orde? We kom baka. We komen baka, tap de tori. Maar abi man dat be. Iyang abiji madoro en wasan mi wan te yunu. Tak yere no uno luku na de chamu disi. Want if you look at them, de denki fkwetu jalek fouru inu aren. Te deo po de trowenyan judo nyanda de klarango nu. Ja. Dus no ye sha verschil. Want masar santoki abeji ibe taibere, maar ibe feni. En abe onderrichting, want mogelijkheid bij de AHP, ala de sandati, grondtori bij seti, san bij herstel, ibe kan potisma, be kan ko ambat. I verstaan, maar no sai do, i puro a losan baka vooral de bigisma. I sabi toch, dan no sai moest do. Fino fu de mano kweti lek fouru inu aren. Dat wan taki, dem go trusiani na gorong. Pran wan sani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkanter meter op je perceel. Dat je shi nangap chinengere, want het begint altijd thuis. Nanga de chinengere, dat we meku sani en de lering van huis uit de lering. Die sabi toch dat de sabitak te de komoro biji. Ja. Na date je ponu. Bika konman in goron taputaki. A sansa e je pon konder fa konder no pinatumsi na landbouw. Ja. I verstaan en met taki grantani dat u bewan archi.
Ja? Woru serifi. En mine na mazar dignity. Gambo. Ja, maar zeg maar, volgens mij tapu mag tak anga alles er naman. No trowe doti tap strati. Si alleen kon no. If je trowe doti tap strati, are je even verstopt. Dat is een probleem. Nogmaals, vanuit dat programma die we actie je hebt er nam, no trowe doti tap strati. Dat je hoor, je kon de kring met taku grantangi te ontralisme gaan. Get up, stand up. Stand up for your rights. Mister, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life